Maar nou las ik gisteren in de krant iets waarvan ik dacht van, dat kan ik me niet voorstellen. Dat bestaat niet. Nee, dat klopt goed. Ja, de krant schrijft maar wat wil schrijven, maar het is niet verkocht. Ik zoek nog een koper. Iedereen is welkom. Ik las iets heel anders, namelijk dat je een klap verkocht had aan een fotograaf. Nee. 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 Even voor de mensen die het niet mee hebben gekregen, wat gaat er allemaal rond nu in de media wat niet klopt? Nou, wat jij nou net zegt, ik heb hem uitgedeeld helemaal niet. En Leo Vogelsang toevallig dan. Maar daar heb ik nee. En dat mijn boerderij verkocht is ook niet waar. Stond in de Telegraaf gisteren in privé. Ja, ze schrijft maar wat, ze doen maar wat. Heb je hem wel te koop staan dan? Ik heb hem wel te koop staan, ik wil hem wel verkopen, ja. En dan? Wat ga je dan doen? Oh, een beetje meer op pad. En, deze zaak loopt maar goed strak, denk ik. Daar heb ik hier wat tijd voor. Nee, maar hij is ook 1, 2, 3 niet weg. Dus ik zoek serieuze garen dat het bedrijf op een goede manier doorgaat. En dan ga je zelf wat meer van het leven genieten en de... Ja, leuke dingen doen. En ja, met Erik een keer weg en op vakantie. En ook op het bedrijf aanwezig zijn om die nieuwe eigenaar mee te helpen. Denk ik, wegwijs te maken in het bedrijf. En van de week iemand gebeld uit Zuid-Holland. Misschien komt hij wel langs en misschien wordt dat wat. Dus... Ja, want dat heb ik niet gevolgd. Hoe gaat het vandaag de dag met de liefde eigenlijk? Goed. Ik ga vanaf weer naar Geertje Grauw. Heel leuk en gaat supergoed, ja. En gaan jullie zo meteen allebei het nieuwe seizoen van Boer zoekt vrouw volgen? Ja, ik sowieso. Ja. Ik heb alle uitzendingen gezien. Ik vind dat een geweldig programma. Ik zat er afgelopen keer zelf in, dus ook bijzonder. Omdat je er zelf aan meedoet en dat je zelf de keuzes maakt. Ook de verkeerde keuzes maakt, heb ik ook gemerkt. Dus ja, alles daar heb ik nog meegemaakt, ja. En jij dan? Ben jij een Boer zoekt vrouw kijker? Nee, was ik niet. Maar was ik niet. Natuurlijk heel af en toe. Maar nee, ik ben meer van de sport. Ja. Maar wel leuk. Want je vroeg net, wat gaan we doen? We gaan nog naar Westendorp in maart. Geert gaat mee. We zijn uitgenodigd door feestartiesten. En we gaan naar Westendorp. En dan gaan we daar ons ding doen. Tot slot, hoe is het met jouw liefde eigenlijk? Mijn liefde hartstikke goed. Alles stabiel, gelukkig, gezond. Dus Geert hoeft geen tips te geven, want die weet het nu allemaal, hè? Geert hoeft nee. Ik heb ook geleerd van mijn fouten en Geert hoeft mij geen tips te geven.